Boa tarde, Turinde. Danke por estar junto conosco. Dia mais feliz. Já domingo para Turinde. Já domingo, que avanceiro aqui na Holanda. Contava no Corsol e contar com o ver, contar com o já domingo. Você lava panha, acaba, limpa a casa, desfrutar de já domingo. Desfrutar de família, a vai missa, a chega a casa, acaba. Como nos está passando, Xunan? Laga sa, como você está passando? A mim está tranquila, assim, que de minha casa, o acontecimento está passando, se rondou de nós, pero nós está tomando com calma e nós está que está a situação, mas não nos passa a nossa conclusão e opinião para nós mesmos personal. A tarde, viaje más después de par de semanas ausente, depois na dia de fiesta, e constam que nós estamos bezig com ele, nós temos meneer Rafael viaje mais que vai seguir informando-nos de parte de COVID-19. Lá nós chamamos bombini. Boa tarde, Edzard. Lagami kitabo for the mute. Sim, boa tarde, Edzard. Conta bem bom ano, mas ainda nós não mira outro, dus bom ano. Bom ano na abo também, né? Ati, homo, mas sinti você não falta, você? Mas sinti nos falta, me te quero que ele não tá, mas sinti por falta para sobrar. Ja, nós acostumamos com o dia domingo para ter uma informação tocante de tópico de COVID-19, então nós temos um par de semanas de dia de festa que nós não estava tendo. Que me di agora que nós temos que seguir, para nós chegar no ponto de vacuna. Também começa a vacunar, acaba na Holanda, também começa a vacunar na Corsol. Então, abo a preparar que outro para hoje. Por dar-nos uma introdução? Seguro, não? Seguro. Bom, na primeiro lugar, deixa-me começar a pedir danke a trobe na bostan seguidor, bom dia, então, bom tarde, na tua rende, tua chonang. Par de semanas passar, ma contact professor Dr. Pierre Capel, que é emeritus hoogleraar de Universidade de Utrecht de Immunologia, e maneira que está mais renombrar, turcos tocante de vacuna, pero também no sistema imunológico. Esse é gai que está expert mesmo. Anto como passou nos tura wa acaba riba internet no wa ko hopi gente tá papia over die vacuna hopi gente tem medo hopi gente não tá compreender o tema mas decidi para me contact anto ja é maneira que tem hopi gente que tem uma entrevista com ele dus me tá mais orgulhoso que por fim nós logra sei anto e dia não que passa mais um interview com ele então, mesmo como com ele, me entrevistar em maneira em holandês, mês hora me traduzir e custa um pavimento, dus é vantagem tá que se botar para holandês ou botar para pavimento, nós podemos compreender que é professor doctor aqui te explica tocante turcos que tem a ver com a vacuna. Então, me espera que o opende lo hanya é coisa que mais informativo mesmo. Mi mês, Mimes, como gente que científico, ribes aqui, mimes assim é mais ópicos de entrevista. Correto. Mas sobre a entrevista é também mais amplo, riba, que é vacuna, me supone, e que é efeito não é portim, e se é bom sim ou não? Bom, sim, pero o que me está mais interessante ainda é começar explica no sistema imunológico, het explica eigenlijk com e costa traga echt na placa chiqui, para já de forma aí, ora nós está dentro é tópico de vacuna, nós tur por compreender hopi mais melhor, porque nós está compreender com esse sistema tá drei dentro da curva. Correto. Então, ora me avisa, lá nós vamos compartilhar a entrevista que batata tinco e menir, passina turhende por seguir para mês. Então, na final de entrevista, nós lo bini back, passina também para nós por wax, se tem pergunta, então, na den cortico nós por behandelen. Bom? Seguro, bangol. Ok. Nós estamos aí, Cubisa. A mí está técnico Javier ahora, entonces a mí me está técnico Batman y Robin. El bom. Esto bien.
de infectie met corona. Lo que professor Dr. Pierre Capel está explicando é que contribui na tua informação tocante de tópico SARS-CoV-2, lo que nós conhecemos como coronavírus. Het is een grote angst die over de wereld waait. En welk deel is daarvan waar en wat is daar niet van waar? Lo que professor Dr. Pierre Capel da bisa, que tem hopi gente no mundo, que tem hopi susto over die coronavírus, anto pergunta tá que de susto está correto, anto que parte de susto não está correto. In het nieuws, de tv, de krant, op internet zie je de verschillende beelden die verschrikkelijk zijn. Mensen die zijn, massagraven, mensen die sterven. Dat is waar. Lo que meneer te explica, que ora boa televisão of ora boa internet, bota boa gente, hopi gente no hospital, bota boa hopi gente que fallecer, bota boa hopi morto. Anto is het verdade. Maar, en dat is heel belangrijk, als je daar... Boa noite, boa tarde, todos seguidores, com hopi orgulho, me que apresentamos nan professor Dr. Pierre Capel, emeritus hoogleraar die Universiteit die Utrecht. Goeiedag, professor Dr. Pierre Capel. Hartstikke bedankt dat u de tijd heeft genomen om onze volgers te woord te staan. Kunt u iets vertellen over uzelf voordat we beginnen? Allereerst hartelijk welkom allemaal. Bombini naturende. Mijn naam is Pierre Capel. En mijn officiële titel is professor, dokter. En mijn specialiteit is immunologie. Dat is het vak voor de afweer en vaccinontwikkeling en ziekteleer. Lo que professor Dr. Pierre Capel está explicando está que está specializado em imunologia e também specializado em vacuna. Ik wil deze uitzending heel graag praten over het wel en wee van de infectie met corona. Lo que professor Dr. Pierre Capel está explicando é que contribui na tua informação tocante de tópico SARS-CoV-2, lo que nós conhecemos como coronavírus. Het is een grote angst die over de wereld waait. En welk deel is daarvan waar en wat is daar niet van waar? Lo que professor Dr. Pierre Capel da bisa, que tem hopi gente no mundo, que tem hopi susto over die coronavírus, anto pergunta tá que de susto está correto, anto que parte de susto não está correto. In het nieuws, de tv, de krant, op internet zie je de verschillende beelden die verschrikkelijk zijn. Mensen die zwaar ziek zijn, massagraven, mensen die sterven. Dat is waar. Lo que meneer te explica, que ora boa televisão of ora boa internet, bota boa gente, hopi gente no hospital, bota boa hopi gente que fallecer, bota boa hopi morto. Anto is het verdade. Maar, en dat is heel belangrijk, als je 1000 mensen filmt, 1000 mensen in het nieuws brengt, waarvan er een paar iets ernstigs meemaakt, dan moet je niet vergeten dat er 998.000 mensen zijn die niet heel erg iets meemaken. Lo que professor Dr. Pierre Capel está explicando, portanto, o Agnihari, por sobre te querer, tem razão. Ora, boak imagem de 1000 gente na televisão ou na internet, tanto ora, botar
que um par de gente lá que nós pisa tá fazendo of tem algo mal que tá passando com não, vamos te corda também que de mil gente não provavelmente 1098 gente não tem nada não tem nenhum problema lá que nós pisa assim, né? Ik wil nu over het verloop van coronaziekte praten, met respect voor de mensen die het zwaar te verduren hebben gehad. Lo que professor Dr. Pierre Capel tabisa, que explica o processo de coronavírus, pero ele também explica de uma forma que manter respeito para a gente não, que a família não de defunto não, of a gente não que tem la grossa visa dolor. Wat het echte geval is, dat wij 3 groepen mensen moeten onderscheiden. No, lo que nós temos que começar a compreender que tem 3 tipos de gente separados. Allereerst de kinderen. Na primeiro lugar, é muita não. De kinderen hebben nergens last van. Meneer Bos, é a maneira como ele explica, muita não tem nenhum problema, basicamente. Maar, zegt iemand, ik heb gelezen dat een kind overleden is. Pero provavelmente tem gente que pensa, sim, pero mas lesa caminho com muita a fallecer. Dat is waar, maar wat is de oorzaak dat toch er iemand ziek wordt als kind? Is dat er een defect is in het immuunsysteem en gedetailleerd het interleukine 17A-gen en dat daardoor dingen uit de hand lopen. Non so se mi vita traduzir isso aqui completamente correto, pero lo que professor Dr. Pierre Capel explica, sim, provavelmente tem muita a fallecer, então provavelmente ora vou investigar isso aí, vou compreender que é muita tem uma deficiência de sua imunologia, que provavelmente a adherina é problema, em caso específico AIDS. Maar normaal gesproken worden kinderen niet ziek. Maar wat nog belangrijker is, zij kunnen de ziekte niet echt overdragen naar anderen. Lo que te explica, na primeiro lugar, que provavelmente muita não está vira malo, esse é o número 1. Então, número 2, não está transmitir virus. Heb ik dat goed begrepen, professor Dr. Pierre Capel, dat u net zei dat de overdracht van het virus door kinderen niet aanwezig of is dat minimaal? Extreem minimaal. Dus a chance que muita por infectar outro está mínimo. Als je kijkt naar de afweer van kinderen, dan is die enorm sterk. En dan ga ik dadelijk op een paar details in die heel gedetailleerd zijn, maar heel illustratief. Dus lo que te explica que na primeiro lugar o sistema imunológico de muita está mais forte mesmo. Então esse é vai explicar em detalhe. Als je naar de antistoffen kijkt die kinderen maken, zijn die gericht tegen een bepaald eiwit, het spike-eiwit. Ora, o sistema imunológico de muita, bota o sistema está basado para combater uma proteína muito específica. Het spike-eiwit. Het is in inglês, não está spike protein. Ja. Maar wat wil dat zeggen? Dat bij volwassenen is naast een antistof tegen spike ook een antistof tegen een eiwit wat belangrijk is voor het vermenigvuldigen van het virus. Dus lo que te explica que tem muita tem nós vimos proteína em caso de gente maior de idade, dus adulto, tem spike protein, pero também tem outro protein que te proteger en dat verdedigt volwassenen tegen wat precies?
Nee, dat is een antistof tegen het eiwit wat gebruikt wordt als een virus gaat delen. Ah, sim, dank je. Dus o sistema imunológico de adulto também tesoro com reprodução de proteína te worden minimalizada também. Dat wil zeggen dat kinderen maken geen antistoffen tegen het eiwit wat voor het vermenigvuldigen nodig is, omdat het virus niet zo ver komt. Het wordt meteen opgeruimd. Dus esse que men que pa sombra é sistema imunológico de mucha tacina fuerte, não sistema basicamente nota worry que eta replicar su mes, pa sombra não sistema imunológico tacina fuerte, que basicamente eta la nós bisa de papamento nós bisa também, dan ta ruim op de boel. Dus kinderen hebben bijna nooit last, zijn bijna nooit ziek en kunnen de ziekte niet overdragen en zij mogen gewoon naar oma toe. Dus lo que Dr. Pierre Capel te explica atrove, no sistema inmunológico está sina fuerte, que na primeiro lugar não tem síntoma, na de dois lugar não nota infectar outro, então esse aí que men com bom coração não por vai não vela sem problema. Oké. Abuelo também. Dan is de tweede groep. E die dois groepen? Dat zijn de volwassenen tot 65, 70 jaar. Esse não tá adulto não ter 65 of 70 anos de idade. In deze groep treedt haast geen zware ziekte op. Nesse caso aqui, não tem hope complicação para gente ter idade aqui. Maar er zijn wel ziekteverschijnselen. Je kan 2 dagen koorts, je kan beroerd zijn. Er is wel degelijk iets aan de hand. Dus degene que se portem sintoma, não por sentir na mesma 2 of 3 dias, basicamente não tem sintoma, maar dat ze symptomen hebben, dat zegt niet zoveel, toch, verder? Dat kan vervelend zijn. Esse porta vervelo, maar niet dodelijk. Het is vervelend, pero not bij matar. Oké. Maar omdat het virus meestal in de longen blijft, por sombra het virus normalmente te queda dentro do pulmão, kan het toch verder gaan in het lichaam. Pero é por plama dentro do corpo. En bij sommige mensen kan dat zeer zware problemen geven. Anto para certo gente, esse por trazer complicações sérias. Het percentage mensen wat echt zwaar ziek wordt en overlijdt in de groep tot 65, 70 jaar. Het groepo die deswegen, vergeef me, want anders kan ik het niet voor u vertalen. Complicaciones die gente de 65 of 70 anos, tem caso que não pode hope malo, anto teasta tem caso que não pode falecer também. De mensen die in die groep overlijden, zijn allemaal met een onderliggend lijden als zware diabetes, overgewicht, dus kanker, etc. Essa maneira nosso compreender acaba dentro da transmissão antigo piano de Corsau, essa não tá gente que tem o que nós chama comorbidade, não tem diabetes, não tem câncer, esse tipo de coisa. In de derde categorie, de oudere mensen. De terceira categoria é uma de mais idade, com 65 of 70. Daar kan COVID heel ernstige ziekte geven en zelfs tot sterfte leiden. De categoria de gente com a maior idade, esse sim por trazer risco mais grande de complicação até hasta de falecer. Wat men zich moet realiseren, dat sterven een heel langdurig, langzaam proces is. Lo que gente mensen compreender, het processo de falecer eigenlijk een processo que dura mais largo. En dat wil zeggen dat langzaam
bij oudere mensen steeds meer functies uitvallen. Anto esse que men ku ding hende ku ta maior de edad nan sistema di nan curva ya acaba te começar perder certa função. Zoals bijvoorbeeld dat ze minder goed horen, slecht kunnen lopen, eerder vermoeid zijn, maar ook een minder sterke afweer hebben. Maneira bosnan tursa, ding e caso na bosnan mestre reparar ku nan ta perde nan ouído of nan tem problema pa cana of certo outro cos. Esse é processo natural. Het is daarom belangrijk wat de politiek en de media niet doen, is onderscheid maken tussen de verschillende groepen. Dat is een heel goed punt, professor Dr. Capel. Anto esse é ponto muito importante. Esse é ponto que a política agora aqui, anto a media na de comunicação, nota ensina-nos, nota explica-nos que o processo de ora botar vira mais bio, basicamente também dia que eu vou falecer. Então esse desafortunadamente nota coisa que não explica of enfocar mais op in riba. In Nederland is de gemiddelde sterfte van mensen die aan corona overlijden 83 jaar. In caso de Holanda, edad, dus a edad de average, tá a edad de 83 anos. En dat is ongeveer de leeftijd waar de gemiddelde Nederlander kan sterven. Então, esse também nessa idade que normalmente gente de average está falecendo em Holanda também. Als we nu kijken, kunnen we met klassieke geneesmiddelen iets doen? Ora nós neste ponto nós nós podemos algo contra de esse que realmente não médico que nós tem na nossa disposição? Dan is het antwoord ja. A resposta, maneira Pierre Capel te bisa, dat sim. Er zijn verschillende middelen die heel goed werken, maar verwijderd worden omdat ze niet geregistreerd zijn voor COVID-19. Tem hoop diferente medicina que existe acaba que combater o coronavírus efetivamente, pero não está registrado como medicamento que por worden usar para COVID. Dus als ik het vrij mag vertalen, dat zijn dus medicijnen die zijn voor andere doeleinden geregistreerd, maar die blijken eigenlijk wel effectief te zijn, maar zijn formeel niet gelabeld voor het doeleinde. Ja. Dus lo que professor Dr. Pierre Capel te explica que tem medicina acaba no mercado que combater o coronavírus. Hoop je effectivamente, of eigenlijk een malesa COVID, pero não agora registrar como medicamento contra die EC especificamente. Maar omdat COVID nieuw is geen enkel medicijn geregistreerd voor COVID. Esse é bom ponto. Lo que professor Dr. Pierre Capel te explica, tá? Como COVID é uma malesa hoop novo, francamente, não tem nenhuma medicina que registrar ainda contra die malesa. Vorige eeuw is er een geweldige ontdekking gedaan in de ontwikkeling van penicilline. Den época anterior, den siglo anterior, tinha uma medicina hobby bom que aguardo criar, que se chama penicilina. Iets dergelijks is deze eeuw ook gebeurd, namelijk een medicijn tegen parasieten en virussen, wat buitengewoon krachtig is en de Nobelprijs in 2015 heeft gekregen. Den siglo aqui, den 2005, medicina agora criar que te hasta ganha o prêmio de Nobel, maneira de compreender de professor Dr. Pierre Capel, tá medicina contra de vírus, en contra de parasieten também. Dit geneesmiddel heet ivermectine. In medicina aqui te chama ivermectina. Wordt jaren en jaren gebruikt
bij dieren omdat die veel last hebben van parasitaire of worminfecties. E tem hopi anhacaba com nanta usa e medicina aqui para animal contra die infecção die virus of die bacterie, of die parasiet. Parasiet. Dus contra de infectie die parasiet En aan de wormen. Wormen zeggen wij toevallig ook in het argument. Oké. Dit middel kan je in iedere dierenwinkel kopen om jouw kat of hond te beschermen. É coisa que você compra em todo negócio que vende coisa para animal. Maar het is verboden voor mensen als ze COVID hebben. Maar het wordt prohibido para uso de gente en het wordt echt verboden voor gebruik. Het is moeilijk voor te schrijven. Oké, dus nós dizemos que tem que difícil para arranjar receita para babai buscar. Oké. Maar de enige oplossing om de pandemie te beschrijven zou het vaccin zijn. Supostamente, a única maneira para combater a malária aqui tá vacuna. Als je kijkt 40 jaar geleden dat het virus HIV verscheen. Ora boa 40 anos passar com SIDA a Salifo. Toen is men begonnen met vaccins te maken. Na começar, é momento aí, dus 40 anos passar, na começar tra riba vacuna. En ook te zoeken naar medicijnen om de ziekte te bestrijden. Anto também na vai buscar medicina para combater SIDA. Omdat het HIV-virus zo sterk muteert, is het vaccin niet gelukt. Para sombra, o HIV-vírus está muito assim ali, basicamente estava impossível ainda para não fazer vacuna contra a malária aqui. Maar de andere kant om geneesmiddelen te zoeken is heel goed gelukt. En van een dodelijke ziekte is het nu een heel goed controleerbare ziekte geworden. Anto maneira nos tursa medicamento não, medicina não, que não a cria para combater SIDA, assim é bom com gente que agora infectar toch por viva. Maar op het tempo, sterker nog, heel veel mensen overlijden ook niet meer. Nee. Dus je hebt er geen last meer van. Es más, tem medicamento que te hace tesoro que você pode viver tranquilamente, sem necessidade de vacuna. Wat ik wil zeggen is dat dit tweesporenbeleid, medicijnen en vaccins, lo que o professor Dr. Pierre Capel explica que basicamente tem duas rutas para nós pôr cana, anto aceita medicamento de uma parte, anto vacuna de outra parte. Een hele goede weg zou zijn. Lo há, alguma compreender bom. Dus lo que o professor Dr. Pierre Capel explica para nós focus, para se não focus, riba medicamento de uma banda, anto vacuna de outra banda. Dus duas rutas paralelas, lo é boa ideia. Waarbij men moet weten dat het coronavirus heel sterk muteert en een vaccin heel moeilijk is. Anto lo que gente se compreender, que o coronavírus também cambia, é muito hopilie, anto tá pensei, também tá difícil para criar vacuna bom, que é efetivo contra isso. En dat de medicamenten die er nu zijn geregistreerd en zelfs Nobelprijswinnend bijna voldoende zouden zijn om de ziekte te bestrijden. Dus bijna, sim. Dus lo que esto explica que tem medicamento já não acaba que existir, que também porta hope efetivo contra de malária aqui. Maar men heeft om politieke redenen het medicamenteuze pad afgesloten of heel moeilijk gemaakt. Lo que te explica tá que para razão político ruta de medicamento agora assim hope difícil. Terwijl iedereen denkt dat het vaccin de oplossing is. Anto mientras tanto tu rende ta pensa que a vacuna tá é opção solamente que existe.
De huidige gegevens over de vaccins zijn heel mager. Information ku nang ting, en ik bedoel de studies neem ik aan. Ja. Dus information ku nang asali fori studio nang ta lagnos bisa hopi chi, nothing hopi information. En als men nu gaat kijken naar de afweer tegen corona, si awoki nos by wak nos afweer nos sistema immunológico contra die coronavirus, praat iedereen over antistoffen die door het vaccin worden opgewekt. Toerende de papje over die antistof ku vacuna ta hasi. Maar antistoffen zijn oké, maar slechts een klein deel van de echte functionele afweer. Dus lo que te explica, nos antistoffen ku da combatir uma doença tá solamente parte chiquito di nos sistema immunológico. Het belangrijkste systeem van het vaccin zijn T-cel, cytotoxische T-cellen. Het sistema mais importante di nos sistema immunológico tá T-cel, want we samen erover, T-cel, ja, hoe heet dat? T-cel en dat cytotoxische killer T-cells. Ah, no proviso vos nan con eco de llama de empapiamento, pero vos nan comprende. Killer T-cells. Het killer T-cel, vos nan tudo comprende que dat killer T-cells. Oké. De analyse van de werkzaamheid van de huidige vaccins is niet bestudeerd op een goed niveau op de echte belangrijke afweer. Nog één keer, want die moest ik processen, we moeten in mijn hoofd ook vertalen. Okay, Zeg nog een keer. Dan gaan we even knip. Hey, Nielsie, dit gaat er even uit. Het belangrijkste onderdeel van de afweer die je krijgt met een vaccin, de T-killercel, is niet goed gebestudeerd. Het sistema mais efetivo de nosso sistema imunológico, lo que ela cabe dizer, é killer T-cell, não aguardo analisar suficientemente. Als je kijkt naar mensen die corona geïnfecteerd zijn geweest, ora boa gente que aguardo infectar com o coronavirus caba, dan is het niet belangrijk of je geen last, een beetje last, zwaar ziek of in het ziekenhuis hebt gelegen. Nota importante, se o sintoma não estava nada, ou chiquito, tiki mais, of sintoma heel fuerte. De afweer tegen corona in alle gevallen is buitengewoon sterk en beter dan de vaccinatie. Dus mensen die geïnfecteerd zijn geweest, hoeven niet gevaccineerd te worden. Lo que professor Dr. Pierre Capel te explica, se o sintoma não está chiquito, of mediano, of hopi grande, francamente, esse não tem uma relação com o período que está imune para o vírus. Em outras palavras, esse equipamento, se vai o sintoma hopi grande chiquito, esse não é importante. A coisa importante está que o sistema imunológico está reconhecer o vírus, então de forma aí, o não ser de vacuna mais. Dus als ik het goed begrijp, professor Capel, als je ziek bent geweest, ongeacht de symptomen, heb je al dusdanig immuniteit opgebouwd dat een vaccin niet nodig is. Ja. Dus lo que me, sí, maar double check. Lo que te explica, tá, que se va pira mal com COVID, ni mais que bo síntoma não, bota bo sistema imunológico, tá só ocupado, então esse equipamento que não tá necessário para tomar a vacuna. Een ander belangrijk punt is hoe lang ben je besmettelijk voor een ander. Esse é bom ponto. E outra pergunta tá, quanto tempo vou por infectar outro gente? Dat is ongeveer 1 week tot hooguit 9 dagen. Esse tá 7 para 9 dias. Als je geïnfecteerd raakt, ben je 2 tot 3 dagen daarna begin je infectieus te worden. Ora bo mensen worden infectados, bo por infectar outro gente depois de 2 of 3 dias. En dat
duurt tot ongeveer 9 dagen. Entonces, eso dura aproximadamente 9 días. En dan ben je niet meer besmettelijk. Entonces, después de ese, vos no por infectar otro gente más. Hier moet ik opmerken dat zijn de gewone infecties. Bij infecties waarbij men weken in het ziekenhuis ligt, ben je wel veel langer besmettelijk. Dus bij zware symptomen ben je wel langdurig besmettelijk, zolang de symptomen er zijn. Un bom punto, den caso de gente que tiene síntomas severos, por ejemplo, gente que está meses dentro del hospital, pasó una vida sin malo, den el caso si porta infeccioso un periodo más largo, entonces específicamente está infeccioso, mientras tanto, tiene síntomas. Nu worden mensen getest met de PCR-test. Agora die gente, meneer Nostur compreender também não consegue gente, dat worden die test door die PCR. Dat zou een hele mooie test kunnen zijn. Esse porta un test op bom. Als die goed wordt uitgevoerd. Dat is niet altijd het geval. Esse no turbia é caso. Maar een positieve PCR-test is ook maanden na infecties kan dan aanwezig zijn. Dus lo que te explica, ora vos hace el PCR-test, anto vos sale como un caso positivo, ese que men que lunas después ainda, ora vos hace el test, vos sale positivo. En men mag dus niet zeggen dat je besmettelijk bent als je positief getest bent. Een cosa mais importante tá que ora botar un caso positivo, esse no que men que botar infeccioso. En samenvattend kunnen we zeggen dat de gemiddelde problematiek van corona, de gemiddelde, vergelijkbaar is met een zware griep. Entonces, generalmente, lo que nos provisa, el caso de maleza de COVID, está comparable con griep. Maar de mensen die zwaar last hebben, wat een klein percentage is. Entonces, el problema es que portin caso severo, con un cantidad chiquito de gente. Die hebben veel meer problemen dan bij een griep. Dat kan heel ernstig zijn. Entonces, pero lo que sí te explica, que ahora botin síntoma severo, el síntoma severo de COVID porta pior que el síntoma de griep. Ik wou hier de algemene beschouwing over corona samenvatten. Kinderen zijn niet erg vatbaar voor ziektes, behalve als ze een genetisch defect hebben. Dus de caso dus lo que nos vai assim, nos vai concluir, de conclusión nos provisa que mucha no tiene un riesgo que não vira caso severo. Dat de werkende bevolking kan last hebben, maar de problemen zijn alleen samen met onderliggend lijden. Então, uma coisa como a novidade visa de caso de muitos se não tem complicação, esse normalmente a pessoa não tem sistema genético, um sistema imunológico que provavelmente está parte de causa, esse é o número lo que o professor Dr. Pierre Capel também explica, tá? De caso de gente grande que está atrás, não por ranha e maleza, não por vira malo, pero não tem risco grande que não está morrer. Want dat is zo, wat ik net zeg, ik corrigeer me. Deze mensen kunnen ziek worden, maar de kans op sterven is minimaal. Ja, maar als je zwaar ziek bent, kunnen er hele heftige problemen optreden. Sim, dus de caso de adulto, se vira mal, anto borranha, e COVID echt severo, pode ter essa complicação séria também. Ja. En bij de ouderen is er een sterfte omdat het immuunsysteem niet goed meer werkt. De caso de gente de maior de idade, se tem caso de gente que está falecer, esse também da pessoa não sistema imunológico já acaba não está funcionar suficientemente. Maar daarin is COVID niet anders
dan het influenza of rhinovirus of andere luchtweginfecties. Dus lo que está explica tá que en el caso el caso nota hopi diferente si we comparar con influenza, rhinovirus of otro virus. Professor Dr. Kapel, ontzettend bedankt voor de uitgebreide uitleg die u gegeven heeft. Geen dank. Maneira me da bismita pedi danki na Professor Dr. Pierre Kapel para explicação. A woki nos trabalho pasombra mi ke agradecibos nan tambe ku bosnan mabuta riba mi Facebook mo punter bosnan pa bosnan mandami bosnan pergunta na mas un lista anto a woki mi tabai tuma e lista anto mi tabai puntra Professor Dr. Pierre Kapel pa doen een respondi na bo pergunta na. Wat ik net verteld heb is dat ik hun ten eerste heel dankbaar ben dat ze al hun vragen ingestuurd hebben, want ik heb ze een paar weken geleden heb ik mensen gevraagd om vragen te sturen omdat ik met u ging zitten. En ik ben dus hun sowieso heel dankbaar dat ze natuurlijk de moeite hebben genomen. En ik leg nu uit dat ik u vragen ga stellen namens de volgers. Helemaal prima. Laga me explica bastante como me trabalha contra Professor Dr. Kapel em holandês, me trabalha hace pergunta, anto eu responde, me traduzir in papamento. Dus ik ga u eerst de vraag in het Nederlands stellen, u geeft me de antwoord en dan ga ik meteen proberen uw antwoord te vertalen. Oké. Vraag nummer 1. Er wordt gezegd dat het Janssen-vaccin geen mRNA-vaccin is, maar een klassiek vaccin met een verzwakt virus. Vraag 1. Kunt u iets meer vertellen over mRNA-vaccins en normale vaccins? Ja, daarom zit ik hier. Bij mijn weten is het Janssen-vaccin hoort ook bij de firma Johnson & Johnson en is niet een klassiek vaccin, maar lijkt op het AstraZeneca-Oxford-vaccin. Mocht dat niet zo zijn, dan bied ik mijn excuses aan, maar dat is wat ik dacht te weten. Lo que Professor Dr. Pierre Kapel explica da maneira eta compreender vacuna de Janssen not uma vacuna tradicional, pero más uma vacuna a base de vacuna de AstraZeneca, de Oxford. Pero lo que também avisa é de maneira compreender, então se ela compreender malo, é pedir dispensa. Een klassiek vaccin is dat men een verzwakt virus of onderdelen van een virus, zoals eiwitten of andere fragmenten, dat men dat mengt met een adjuvans. Dat is een stof om de immuunrespons te stimuleren. Want een virus-eiwit alleen zal geen goede afweer geven. Er moet een soort gevarensituatie zijn dat het virus-eiwit in een context wordt gepropageerd dat je antistoffen en cytotoxische T-cellen gaat maken. Die ga ik opsplitsen. Maneira me te compreender die Professor Dr. Pierre Kapel, dat een vacuna tradicional, dat eigenlijk een virus, pero een virus dilutar, dus é vírus tem menos antes de worden injectar. Esse é coisa como compreender. A segunda coisa como te compreender, tá? En kunt u iets weer herhalen wat u vertelde over die eiwitten? Dat men onderdelen van eiwitten, als men die zuiver en alleen inspuit, dat geen vaccin is. Sim, dus ora não tas toma normalmente vacuna tá a base de la que nos dice proteína, então normalmente se solamente toma a proteína e se não tá suficiente para uma vacuna, na mesma acho lo que está explicando, em holandês tem coisa que se chama um adjuvant, ja, então é proteína que dilutar junto com o adjuvant e dos a combinação de esse tá eigenlijk lo que tá assim uma vacuna, então esse tá assim o sistema imunológico para dar responde ora eta reconhecer vírus. Ja. Daarom zijn anti-vaxxers zeggen dat er veel rommel in een vaccin zit. Então tá pensei que o gente que tá contra de vacuna corretamente tá pensa que tem diferentes coisas que worden botar dentro vacuna, então sei não tá coisa natural. Maar die rommel moet erin zitten, wil het een vaccin zijn. Pero é porqueria mesmo worden botar dentro para a vacuna tra.
Oké. Dat is het klassiek vaccin. Het messenger-RNA-vaccin Staan, sorry dat ik u onderbreek, want ik wil u recht doen. Dus, met bij PD paciënten, maar dus Jacaba, professor Dr. Pierre Capel, te explica um coisa super importante. Ora nos papel over die mRNA-vaccin, e M te parar para messenger. Esta ora nos te manda WhatsApp outra, eta manda um message daar. Dus mRNA-vaccin, eta manda mensagem. Então, esta é parte M. E parte RNA. Kunt u iets meer vertellen over RNA? Ja, het coronavirus heeft een RNA-lengte van 29.937 lettertjes. RNA tem reeks die cifra. Me quer se ela bisa 29.000? Ja, 937. 29.937 lettertjes. Assim na largo está. Maar daar zitten stukjes op die voor specifieke eiwitten coderen. Dus ding é cifra, dus ding é 29.937 reeks die letter que tem par de cifra com letter que não está sali, então esse cifra não é específico de proteína para o vírus. Een van de eiwitten die belangrijk zijn voor het virus is het spike-eiwit. De proteína importante para o vírus, dat lo que nós chamamos spike protein. Dat als je dat spike-protein wil maken, heb je messenger-RNA nodig. Ora porque hasi spike-protein, bom mister die mRNA. Maar mRNA kan je niet in een cel binnenbrengen. Pero mRNA não pode crescer dentro de cel. Daarom heb je een transportmechanisme nodig. Dat is bom mister die modo de transporte. De vrachtwagen waarin het mRNA is geladen, heet een lipide nanoparticle. Het truck que transportar esse te chama lipid. Como é que vai chamar? Lipid nanoparticle. Esse é lipid nanoparticle. Esse é de truck que transportar esse. Dat is zoiets als je kippensoep maakt, er bovenop vet ligt. Als je roert, krijg je kleine druppeltjes. Boa maneira de explicar tá. Ora nós se sope, ora boa sope de galinha, toch bostante wa exeta com a flor da riba, ora bo roer ding exeta, botar een druppeltje chiquito. Als een klein druppeltje een ander druppeltje tegenkomt, plop. Dus, bom, maneira de explicar, ora druppel, gota, dal de outro gota, de bira gota junto. Het vetdruppeltje met mRNA erin. Het druppel die zeta coating mRNA ding komt bij de membraan wat een vet is van een cel. De vetlaag van een cel is de membraan. Dus bom, de papimento não está met de é membraan, ja, die zeta, zie. Dat kleine druppeltje, grote membraan, plop. Aha, dus het apira bij membraan en toen het apira junto. En mRNA kan dan naar de ore mRNA podrenta. Essa é a maneira que não se vacuna. Ja. mRNA blijft niet lang leven. mRNA not biba op largo. En in de tijd dat mRNA in een cel is, wordt er het spike-eiwit gemaakt. Então ding, dus na primeiro lugar, não tá biba op largo, pero ding é período que tá ding, eta hasi spike protein, zie. Maar hoe stimuleer je het immuunsysteem? Wat is het adjuvans? Então como te stimular o sistema imunológico? Quito adjuvans. Het vetdruppeltje zelf, het druppel die zeta, stimuleert de afweer. Esse stimular het sistema immunológico. Onafhankelijk wat erin zit. Niet maar que dingen. Maar de goede oude voetballer Cruyff
zei, ieder voordeel heeft zijn nadeel. Bom, pero te hace de una persona nos conocen, tu desventaja tem su ventaja também. Ja. Dus je moet het immuunsysteem met het vetdruppeltje stimuleren. Dus vamos estimular het sistema immunológico. Als je dat niet doet, is er geen vaccin. Si você não hace não tem vacuna. Maar als je het te sterk doet, Pero si você é fuerte demais, dan krijg je grote problemen. vou dar problema mais grande. En dat is heel moeilijk te voorspellen. Então isso é tão difícil para prognosticar que vai passar. Sommige mensen zullen heftig reageren op de druppeltjes. Dus tem gente que por aí reação muito forte. Dat kan heel heftig zijn. En dat hoop je forte. En dat gaat viral op het internet. Então esse é o que você não destura gente não ora você não vai película passa vídeo passa com nada diz hey tem gente que vira op malo esse é pero corda bom dan grupo chiquito. Maar dus iedereen die wordt gevaccineerd met de Pfizer Moderna formulering, dat zijn dus die microdruppeltjes met mRNA, zullen een geactiveerd immuunsysteem krijgen waar ze even niet lekker van zijn. Dus toerende kutahanha é vacuna. Dus então me quer um bom ponto que professor Dr. Capel explica, para você não compreender que se bohanha é vacuna de nesse caso aqui de Pfizer e de AstraZeneca Moderna. No, oh sorry, not AstraZeneca. oh sorry, dus se bohanha é vacuna de Pfizer en Moderna e de Moderna. Bocura para também reaccionar, por pessoa é também criar reação imunológica, então bota vai ganhar sintomas. Esse é que mesmo que se botou uma vacuna, então bota ganhar par de sintomas, não worry boa, pessoa esse é normal, pessoa tá bom sistema imunológico que tá bezig de proteger. Wat ik en corrigeer me even, professor Capel, wat ik uitgelegd heb, zoals ik uw woorden begrijp, is dat als je dus de vaccin krijgt, van die merken die u net beschreven heeft, dan ga je dus een immunoreactie krijgen. Ja. Dat komt dus met symptomen. En wat ik de kijkers heb aangegeven, is dat als ze dus wat symptomen krijgen, dat ze dus niet in paniek hoeven te raken, omdat het juist het lichaam is die eigenlijk dat immuunsysteem aan het activeren is. Klopt dat? Dat klopt. Maar er zijn ook mensen die heel heftig reageren. En dat is niet leuk. Oké, então tem gente que por aí a reação forte, então ja, esse não vai ser contento. En dat kan ernstig tot zeer ernstig zijn. Então esse, bom, maneira da explicar acaba, esse porta não somente vervelo, é porta hoop e vervelo. En dat zien wij viral gaan op internet. Então esse é o que você está bezig de waak op internet. Esse é a reação forte que você está bezig de waak. Ja. Professor Dr. Capel, andere vraag. Ja, is er ook zijn er uitsluitend alleen maar mRNA-vaccins of zijn er ook traditionele vaccins voor het coronavirus? Met vai ser um papiamento. Dus, lo que me pedi, professor Dr. Capel, da se solamente tem vacuna com a base de mRNA of também tem vacuna tradicional. Er zijn veel ontwikkelingen van een vaccin gaande. Tem hoop ainda que está bezig die vaccin, vacuna. Maar de klassieke zijn nog niet zo ver en hebben waarschijnlijk ook niet veel kans, omdat het virus zo sterk muteert. Dus lo que esto explica tá que tem gente tá bezig die riba vacuna tradicional, pero dus na primeiro lugar número 1 na nota kleina, en número 2 tá querer que provavelmente vacuna não lo tá hopi efetivo para sombra e coronavírus tá cambia mais liemes. Dat is ook het probleem bij de andere vaccins van mRNA of de gemodificeerde chimpansee-virus-vaccins. Então, esse também é problema que não tem, que se pode resolver, of não está bezig de assim. Tem o caso de mRNA-vaccin, então também vaccin à base de macaco. Ik hoorde zeggen chimpansee, kunt u daar iets meer over vertellen? Ja, de Oxford vaccins samen met AstraZeneca
Dat is een virus wat bij chimpansees voorkomt, een chimpansee-adenovirus. Dat hebben ze genetisch gemodificeerd dat het zelf niet meer kan delen. Dus als je dat inspuit, kan niet dat virus zich vermenigvuldigen. Maar in dat virus is een stukje van het genetisch materiaal van het virus gestopt. En voordat ik het ga vertalen, wil ik eerst zeker weten dat ik u goed begrepen heb. En corrigeer me alstublieft. Hè. Maar wat ik begrijp is dat er een adenovirus variant is. Dat is een virus wat in een chimpansee leeft, begrijp ik dat goed? Specifiek is voor chimpansee. Ja, dus een adenovirus specifiek voor die chimpansee. En men heeft eigenlijk dat chimpansee-virus genomen, gemodificeerd, om op basis daarvan een vaccin te maken. Ja. Dus nangatuma, un adenovirus, un virus específico para el tipo de macaco nan aqui, nang a tuma e virus, nang a modificar e virus, anto esse, a base de esse, nang atra e vacuna. En van welk merk vaccin is dat? Dat is het AstraZeneca. Esse, dus si bostan que vacuna a base de macaco, bostan mesteri is die AstraZeneca. Ja. Maar daar hebben ze de genetische informatie van het virus, wat eigenlijk RNA was, hebben ze in de DNA-vorm ingebracht. Nang atuma informação a base de RNA de virus, então a hacia de een versie de DNA. Ja, en dat is een groot verschil. Dat RNA, dus vooral messenger-RNA, wordt snel afgebroken. DNA niet. Essa é de diferença grande. Vacuna a base de RNA tá pode quebrar mais fácil, então vacuna a base de DNA não tá pode quebrar assim fácil. Professor Kapel, ik heb, want u had het toevallig net over die nanolipid particles. Een van de vragen van de kijkers is dat, en dat is misschien niet een immunologische vraag of een medische vraag, maar de vraag leidt: Hugo de Jonge blijkt verklaard te hebben dat er een risico schuilt in de toepassing van deze nanolipide particles. Om welk risico bent u bekend met een risico met nanolipide particles? Ja, dat zeg ik net. Ze activeren een deel van het immuunsysteem. Als we gedetailleerd gaan worden, is dat het complementsysteem. Dat is een heel oud verdedigingssysteem. Dus, lo que esta explica, sí, tem riesgo, pues un riesgo a base de un proceso bio. En een hele sterke activatie van complement is niet waarschijnlijk in het gemiddelde, maar kan optreden. Dus un riesgo, nee, dat ga ik niet kunnen vertellen. Okay. Nee, maar niet uit. Dat is het mooie van het knippen. Ja, dat knippen. Wat belangrijk is dat complementsysteem is goed gereguleerd, maar als het te sterk wordt geactiveerd, geeft zeer ernstige tot dodelijke gevolgen. Dus se wordt activar demais, e tem um risco grande, então roupa severo, até hasta como por fallecer. Normaal zal dat niet voor. Normalmente isso não passa. Maar als je miljoenen mensen gaat vaccineren, vallen er slachtoffers. Pero ora vai doen vacuna na milhões de gente, naturalmente pode ganhar certo caso que essa aqui por passa. Professor Dr. Kapel, over die nanolipide particles, dat is ook een vraag die ik eerlijk gezegd vaker langs zie komen. Kunnen die nanolipide particles ook gebruikt worden voor andere doeleinden? Voordat u dat vertelt. Dus, lo que me puntra, professor, essa é pergunta que um par de vocês apuntrami se é nanolipide particle por worden usar para outro coisa. Então, esse é me peça de puntra, professor Worki. Het antwoord is ja. Sim. Het wordt al jaren bestudeerd en gebruikt om bijvoorbeeld cytostatica of chemotherapie voor kanker specifiek naar een cel te brengen. Dus met de keren is het een bom notitie. Eigenlijk dat
técnica que wordt usa hopi ayaskabe, técnica bom conheci, nanto usa, por ejemplo, den câncer, nanto usa esse, dus kement techniek que nós acostumbrar com basta tempo. Maar daarom zijn er al honderden en honderden artikelen over de problemen hiermee. Pero esse também explica, aqui que tem hopi artículo nan científico que explica que tem problema com isso aqui também. Want in dat nanopartikel zit onder andere polyethyleenglycol. Onde é que da parte de nanoparticle, tá nog één keer Polyethyleenglycol. Polyethyleenglycol, was not in. Dat stofje stimuleert het immuunsysteem. E cosa activar o sistema imunológico. En in veel gevallen worden antistoffen gevormd tegen het nanopartikel. Então tem hopi caso, juist o sistema imunológico tá vira contra de nanoparticle mens. Als men dus antistoffen heeft gemaakt, situatie antistof, systeematie antistof. En dan kom je opnieuw met die nanoparticle. En nanoparticle wordt er encontré atrobe. Dan krijg je een hele heftige reactie. En je wordt het nanoparticle geïnactiveerd door het immuunsysteem. Anto eore sistema immunologico dat deactivar een nanoparticle mens. En dus herhaald toedienen van nanoparticles is vaak moeilijk. Anto tapecei processo de uso em nanoparticle atrobe, tá processo bem difícil. Mas chegando aqui, professor Dr. Kapel, de derde vraag die is eigenlijk al gesteld, maar dan ik wil mij laten zien als een goede leerling. De vraag wordt gesteld: als iemand al eerder COVID-19 positief getest is, moeten ze toch gevaccineerd worden. Dus, anteriormente nós papel over die IC, dus met de contra professor Kapel waxi, maar comprender bom. Wanneer nós papel over die ora, ja, e pergunta tá que se bo arranha e malesa acaba, vamos ter de vacuna, então ele responde tá não, se bo arranha e malesa com sintoma forte, sintoma chiquito, nem mais que por sintoma não, ora bo arranha e malesa já acaba, bota immuun, então bo não mister die vacuna. Kunt u me even overhoren? Wat ik gezegd heb is simpel gezegd, als iemand al ziek is geweest met COVID, ongeacht de symptomen of de heftigheid, dan is feitelijk een vaccin niet nodig. Inderdaad, dat is absoluut zo. En de afweer na contact met COVID is vele malen beter dan dat je met een vaccin kan bereiken. Op interessante, lo que professor Dr. Kapel explica, que se bo arranha e malesa, eigenlijk de mais melhor para o sistema imunológico para proteger contra de vírus den futuro, comparado com vacuna. Professor Dr. Kapel, wat vindt u van verplichte vaccinaties in het algemeen? Kiko, professor Dr. Pierre Kapel, pensa de força rende toma e vacuna. Eén woord, walgelijk. Palavra, mas chamado mes. Então, professor Kapel, explica pouquinho, tique mais para Kiko te pensa sei, kunt u dat verder toelichten? Jouw eigen lijf is jouw eigen lijf. Bokurpa ta bokurpa. Jouw eigen wens is jouw eigen wens. Loke abo mesidicidi. Jij bent niet alleen baas in eigen buik, maar baas in eigen lijf. Não solamente botar chef de bobarica, pero botar chef de inteiro de bokurpa. Mas danke. Vijfde vraag, professor Dr. Kapel. Kunt u iets zeggen over hoe als iemand ziek is of als iemand een vaccin genomen heeft, over hoe lang ze dan immuun zijn? Dus lo que me pergunta professor Dr. Kapel tá se gente arranha vacuna of gente arranha malesa, quanto tempo eigenlijk nós te immuun contra de malesa? Als je alleen het vaccin krijgt, is het niet onderzocht hoe lang
dat functioneel is. Dat zal best wel lang zijn, maar niet zo gek sterk, denk ik. Dus lo que te explica tá si bohanha vacuna o tempo que o immune basicamente não analisar esse dus não ainda não por bisabo concretamente pero probabilmente o período não lo tá hoop largo. Als je de ziekte hebt gehad of het virus hebt gezien, si bohanha é virus of é maleza, dan is er een geweldige studie gepubliceerd waarin in groot detail de afweer is bestudeerd. Tem estudio científico hoop reconhecer não estudia juist esse tempo de como da immune. Ja. Nu een klein detail. Un detalle chiquito. De T-cellen, T-lymfocyten, killer T-cells que nós estamos a over hebben 4 families. Dan tem 4 famílias. Je begint met de T-helpercel. Bom, tem T-helpercel, het T que ajuda. Die moet het systeem helpen te starten. Esse ajuda o sistema imunológico para começar. Dan heb je de T-regulatorcel. E ora het T-regulatorcel que regula tudo. Dat het niet te sterk en niet te zwak. Het manage o corpo para nota menos fuerte of fuerte demais. Dan heb je de effectorcel. E ora tem effectorcel. Dat is de killercel die doodt de cel waar het virus in zit. Esse é um que mata o vírus mesmo. O effectorcel é que eigenlijk het bij trastige het bij maten. En de 4e is de memory cell, de herinneringscel. Então, são de 4, é cel de memória, en dan tem memory cell, en esse é memória do sistema. De memory cell blijft redelijkerwijs levenslang actief. E memory cell normalmente queda activo inteiro vida. En dus de immuniteit tegen COVID is levenslang. Dus lo que te explica, a imunidade contra die COVID eigenlijk inteiro vida. Maar COVID muteert. Aha, pero como o COVID cambia, muteert, waardoor de nieuwe variant niet helemaal gedekt is door de afweer. Aha, dus is lo que te explica, tá como o vírus tá cambia, tem chance que o sistema não tá reconhecer o vírus assim na bom. Dus de afweer voor één van die duizenden verschillende virussen is levenslang, maar tegen de nieuwe is maar een deel wordt herkend. En voordat ik antwoord, dat is eigenlijk wat ik begrijp ook een beetje hetzelfde voor de griep, toch? Ja. Oké, dus is het ook importante. Nós tu conhecer a vacuna de gripe. Lo que professor Dr. Capel te explica, tá? Ora bohanha vacuna para versão específico que o sistema imunológico te reconhecer. Pero tem miles de variantes que também novo, tá? Talvez cada ano nós mesmos buscar vacuna para gripe também. Dus que o corpo te reconhecer, antes de combater variante específico de COVID, esse não que automaticamente é de combater toda a variante não, tanto mais diferente a variante tá, mas menos efetivo ele tá. Wat ik net gezegd heb is dat ik begreep. Maar ze danken. Nós vai ensinar o papiamento, we gaan nu papiamento leren. Ja. Oh, wat fijn. Dit is misschien een persoonlijke vraag. Een van de vragen die mij is gesteld is dat blijkbaar zijn er kanalen die uw uitspraken over de mRNA-vaccin bestempelen als desinformatie. Als wetenschapper, wat vindt u daarvan? Ja, dat gebeurt. Met de puntre, tem gente que tá bisa por lo que eta explica, então a maneira eta explica, que gente tá bisa fake news, então uma puntre que sua opinião tá ribesei, então maneira você aan meeste wagen is oké, dan een opinion. Als je iets zegt wat iemand niet leuk vindt, dan ben jij dom. Ora, então nós turcos reconhecer esse. Ora, bobiso coisa com gente não tá de acordo com ele, não tá bisa com água da boca.
Dank u wel, professor Dr. Kapel. Even kijken hoor. Ja, één vraag wat ook gesteld wordt is... mensen hebben zorgen. Tienhende, kuting, nan dudas over die vacunas. En mensen die hebben hun twijfels. En een van de vragen die veel naar boven komt, die pregunta aan hopiende puntrami, wat is de reden, of zou het niet een goed idee zijn, dat vaccins onafhankelijk getest zouden worden? Tienhende, kuta bisa ku nang losita nang mes opi mas mio, si vacuna wordt die test independientemente en non solamente door je fabricante. Want het klopt dat de fabrikant zelf de testen doet, toch? Ja. Wat vindt u daarvan? Normaal duurt een vaccinontwikkeling 10 jaar. Normalmente, para uma vacuna dura 10 anos. En in die tijd worden heel veel aspecten gemeten, getest en beoordeeld. Den e periodo E tem hopi test kunantasi, hopi kos kunanta midi, hopi kos differente kunanta analisa. Met deze vaccins is is weinig goed uitgezocht. Anto den e caso di vacuna nang aki especificamente, desafortunadamente, el proceso é nota mescosco normalmente worden en otras palabras, maneer ámbito comprender, nota bisa ko eta bisa, pero maneer ámbito comprender su palabra nang, eigenlijk na nós usa não há suficiente test. Wat ik net, zoals ik uw woorden begrijp, maar ik neem de verantwoordelijkheid voor die woorden, niet u, is dat ik interpreteer uw woorden als zijnde dat er eigenlijk onvoldoende getest is in verhouding tot normaal gesproken hoeveel er getest wordt. En de motivatie is dat het een noodsituatie is. Anto é razão que nanta duna kunanga vai dori e processo e tá um problema grande nós temos no mundo. Wat deels gebaseerd is op fake news. Bom, portanto, tudo compreender o que da bisa, é basicamente a base de fake news. Maar ook wordt de noodsituatie gecreëerd omdat men de medicamenten niet mag gebruiken. Ah, bom ponto. Dus, lo que professor Dr. Kapel explica, não somente no caso de fake news, nós temos problema grande, pessoal tem hope ainda com a maleza, pero é problema grande também, pessoal, é medicina não que está disponível por combater a maleza aqui, não está worden distribuído. Als wel medicamenten worden toegestaan, dan is het wettelijk niet mogelijk een snelle vaccinontwikkeling te doen. En daarom is het een mogelijkheid dat de medicamenten terzijde worden geschoven. Está aqui me também compreender. Dus me também bisa sei, a trove foi meu ponto de vista. Normalmente normalmente vai WHO para para não dar oportunidade para vir com vacuna. Normalmente o processo dura 10 anos, pero tem uma exceção não é lei, pero é regra. A exceção está que não tem mais de fast track. Pero solamente na mais de fast track vacuna, então se assim no cortico, ora não tem outra opção. Que é caso que nós não está vista com esse caso. Ik wil uitdrukkelijk gezegd hebben, dat u, oké, dus nós não está visando com esse razão que não está lá de medicina, pero é consequência tá como que não tem outra medicina que forward distribuir, seja efetuar a regra para não por tomar a vacuna, então assim é processo de fast track. Ja, begrepen. Hobby bom. Even kijken. Maar ik zal want ik merk het aan je, dus ik pak de meest belangrijke. Deze komt heel veel voor. É pergunta importante, pessoal. Mas é pergunta aqui de hope de Bosnan. Então, mas que coi passa Facebook, Twitter, cultura sem na mais hope. Dos misaco, top importante para hope para Bosnan.
Dit is een vraag die heb ik ontzettend veel lang zien komen. Maar ook op Twitter, Facebook. Hoe zit het met fertiliteit versus vaccins? Dus, kita e caso di fertilidade, pabo, hanya you, si bewak is de context die vacuna. Dat is een hele leuke. Ik vind het moeilijk om daar goed op te antwoorden. Het is difícil para eu não responder. Omdat het eerder hoort bij het fake news. Dat dus het vaccin maakt onvruchtbaar. Zie ik voor het grootste deel als fake news. Oké, dus lo que hoop in het abisa, que vacuna tem chance de sorry que bota vira infertível, eta mira ecose como fake news. Ja. Maar omdat het vaccin zo wordt gepusht. Mas on anda bezig de Antonos Tursan, anda bezig de force en vaccin. Is als je zegt van logische argumenten, doe dit wel of doe dit niet, dat niet werkt. Dus als er angst van onvruchtbaarheid wordt gevormd, wat naar mijn idee fake news is, maakt dat mensen wel voorzichtiger zijn. En dat vind ik wel prettig. Interessant. Heel interessant. En dat zal ik ook in het parlement zeggen, ik waardeer hoe eerlijk u bent, want dat komen wij niet vaak tegen. Lo que professor Capel te explica, dat basicamente a chance que pode vir infertil door die vacuna tá fake news. Pero está honesto en el sentido que también se va. Ahora vamos a un argumento lógico. Ahora gente tem susto, o pipiana no te pensa lógico. Dus, a consequência de essa ni mais que esta pista nós, que não tem risco grande, tem provavelmente tem hope gente que a base de susto, que a base de fake news, dan toch not te doen met vacuna, en toch eigenlijk het aan je op je boom, hoe je not te doen met vacuna. Maar dan moet ik u natuurlijk wel vragen, om toe te lichten, waarom u geen voorstander bent van vaccins of vaccineren. Ik ben een heel groot voorstander van vaccineren. Oh, u bent dat wel? Ja, oké, maar niet met niet geteste vaccins. Aha, dus, la panosta hoop ik klaar. Professor Dr. Pierre Capel está pro para vacuna e não está contra a vacuna, pero está contra de vacuna que não aborda estudar suficientemente. Dus é professor que mira uma coisa base de kwaliteit. U kijkt naar kwaliteit. Ja, en dat de techniek die helemaal nieuw is, heeft nog veel onbekende aspectos. Então, lo que te explica, técnica novo tem hópicos desconocidos. Even nog een paar hele korte, snelle vragen als u mij doet. Dus een paar die we zo contra hópicos. Is het waar dat er een chip ingespoten wordt in het vaccin? Ik denk het niet. Was nou waar, ela visa. En nog een keer. Zijn vaccins generiek of leeftijdgebonden? Bij ouderen zullen vaccins slecht werken. Nee, maar dat was niet de... Dus gente mayor de edad, vacuna lo trae menos effectivo. Nee, de vraag was, bestaat er zoiets als een leeftijdsafhankelijk vaccin? In het geval van de coronavirus. Nou, ik denk dat bij ouderen het niet sterk werkt en bij kinderen niet nodig is. Duidelijk. Esta quiere, en caso de mucha, que no es necesario, tanto en caso de gente con mayor de edad, probablemente no es efectivo. Even kijken hoor. Gaat u zich laten vaccineren? ¿Habla tú met vacuna? Nee. Pues nada, mensen comprender. Professor Dr. Pierre Capel, no te met vacuna. Maar dat is een persoonlijke mening. Es geen advies. No, la que no está claro, en no te avisa Bosnan. Kibos nang menstruatie is mas, professor Dr. Pierre Capel, mensa kabibisa, bos nang te sunko te decidi si bota tume vacuna si of no,
Wat het doe je die bomenskurpa. Wat ik ook net verteld heb, is om dat te onderstrepen, is dat u zelf net heeft aangegeven dat men zelf baas is over hun eigen lichaam en dat is ten alle tijden en dat u geen advies heeft gegeven. Nee, ik wil niets adviseren. Nou, dan is dat claro en no avisa, net, nada. Maar het is niet erg om wakker te worden. Kunt u dat uitleggen? Dat mensen wakker worden. Nou, waarom te comprender? Sorry, maar comprender malo. Dat bom, para educar bomens over die etopico aqui, para so al fin del dia, dat bo curpa, dat bo salu, kunt er worden influenciar aan base die se. Eens, ik denk dat ik ben een groot voorstander, wat ik nu ga vragen, ik kan u al vertellen, ik ben een groot voorstander, lo que me daarbij puntre, mi mes, un proponente más grande DJ. Er wordt gesteld dat vitamine D een remmende werking heeft op SARS-CoV-2. Bent u het daarmee eens? En wat vindt u van, in algemene zin, van vitamine D? In relatie tot het virus. Nee, maar nog veel verder. Vitamine D is niet een gewoon vitamine. Dat is, het reguleert genregulatie. En als je vitamine D zijn functie kijkt, bestuurt hij honderden lichamelijke functies. Honderden. Niet één vitamintje. Nee, heel veel. Is het ook niet eigenlijk, in tegenstelling tot andere vitaminen, eigenlijk ook een proteïne? Nou, dat maakt niet even uit. Wat het punt is, we gaan niet naar de details hoe de vitamine D, E en C chemisch in elkaar zitten. Oké, ik ga eerst uw eerste deel even vertellen. Dus, lo que professor Dr. Pierre Capel te explica, vitamine D no solamente é importante se nós tapamos over die tema de COVID, pero é vitamine mais importante que regla mais cos en het regelt honderden dingen in ons lichaam. Ja. Het regla cos in ons curva. Ja. En er is mondiaal een grote vitamine D deficiëntie. Cos, me completamente de acordo com ele. Se boak rond mundo tem deficiência de vitamine D mais grande. Wat op veel manieren problemen geeft. Anto esse tem consequência que doen een hoop problemen die diferente parti, maar ook minder goed maakt dat je tegen COVID kan. Anto die consequência não também de esse de deficiência de vitamine D tá cubo por corpo para combater COVID menos effectief. Ja. Maar het is ook seizoensgebonden, omdat een deel van de vitamine D komt door voeding en een deel moet je activeren met zonlicht. En wij van Curaçao, professor Capel, weten dat heel goed. Want als er iets is wat goed op Curaçao is, dan is het zon. Maar ik ga het toch even in het paviments vertalen. Wauw, maar kan zo ons toekomst confuerte no solo tá. Vitamine D tá eigenlijk een koos naturalmente, maar botum píldora, pero lo que nos sursa eigenlijk é vitamine D tá wordt criado door de solo que do bingripa po cuero. Anto esse tá hopi importante. Ventaja que nós temos no Curaçao, tá que nós temos hopi solo, anto solo tá mais importante para nós. Okay. Professor Capel, ik wil u hartelijk bedanken voor de tijd wat u genomen heeft voor mij en voor de kijkers. Wij stellen het zeer op prijs. En ik denk dat u een hoop nieuwe vrienden heeft gemaakt op Curaçao. Ik dank u en ik ben heel blij om de gelegenheid te hebben. Lieve mensen, COVID is beheersbaar. Maar we moeten zorgvuldig omgaan en niet als idioten achter elkaar aanrollen met fake news. Esse me nota vai traduzir, pois me te queira bosnar compreender mais bom que professor Dr. Pierre Capel acaba explica bosnar. Mas dank na bosnar tour en tot outro dia. Tot de volgende keer. Dank u wel. Oké, prima. Exato, mas dank para o interview aqui. Paso ela tuna nos hope de conhecer, hope de escutar, hope de compreender. Mi não sabe se por unmute bu mes, paso mamita por bacia, então não cologra. Sim. Ja, maar dat entendem? Sim, dat entendemos. Dus ela tuna nos mais hope informação, mi mes escreve par de pergunta, dus amita quer que lo te vale a pena si em mes por vir back dia live junto com o Bo, paso tem jem pergunta também que agora assim, paso na kunam por hasi pergunta na ina je. Assim aku é por contestar na sombra a mim dia pergunta ranku a mim me estava tá de com mester toma a vacuna.
Ja, wak, anto francamente, ja, ora ma si entrevista con hem, no wanke back, dus a walkie ora ma wak intere cos back, mi realizar que porta el albir un tiki pari back, el albir opi tecnico, anto mi te spero que nos no ferfela gente que tu recoi un tecnico, pero viniendo back na bo punto, esse ita mi te concluí tambe, ik weet het nami eigenlijk een hobby mal sinti, paso manera Dr. Pierre Capel te explica, tinha medicina, que se chama ivermectina. Que medicina que nós já acaba, tem anos de usar, pero nós por concluir que para sombra na não aduna aprovação para usar medicina aqui, não por a fast track vacuna. Então, essa é a razão que aqui nós temos uma vacuna, então maneira bom mesmo compreender dat si bo eigenlijk welke categorieën não, ele começar com 3 categorias. Mucha, basicamente não tem nenhum problema. Gente adulto, sim, não por vir malo, pero normalmente eigenlijk não vir malo par de dias só. Então, é chance que pode ter uma complicação, eigenlijk op chiquito. Então, nós temos a terceira parte que é gente maior de idade. Dus, é coisa que estranha-me, tá com nanta base de push vacuna, pero eigenlijk nós podemos concluir que em caso de mucha, não mister, em caso de adulto, ela explica acaba, se babira malo, já botem mesmo cabo, dus não nem mister dice, então eigenlijk em caso de gente com a roupa maior de idade, a efetividade da vacuna está menos door die no sistema imunológico. Yeah. Dus ja, francamente, mi bisabo, mitanya estranho, por sombra, não está focus riba tudo sei, pero não está focus riba eigenlijk parte hoop importante que tá é medicina. Dus, então, de 4 partes, como eu quero pensar riba punta, e também, para tu rende compreender, não acaba de publicar, então, nós estamos falando over die governo de Holanda mês, então, Marion Koopmans, é top viroloog die OMT, acabe bisa que a vacuna não te evitar transmissão. Então, isso é muito estranho, a pessoa não te bisa, bom mestre tu me vacuna para evitar, que o outro ainda te vira malo, pero aqui a única coisa que nós podemos concluir é que a vacuna provavelmente te ajuda a não vira malo, pero não te vai ajudar nada para evitar o inflamamento. Dus, a mim, me sabe estreito, a mim não te compreender é que at all. Sim, correto, professor. Essa aqui é uma pergunta não como também cai arriba para sobre Albert Wenster te bisa aqui não, pero de quando te bisa ora botu me vacuna bo tinku sigi bisti mondkapje sigi ter distância social que cota é nut e ora é de toma nenhum vacuna. Então é ora a mim também te contra mim mes. Passa aqui com mister toma cos que por do nabo toch tipo de side effects que depender de bom mês curva sua resistência que corre risco camina botin vai seguir a sua conector. Ja, nou, então, wacht, me tem hopi aan te tra com companhia grande, então tem dicho que te chama salami tactic. Salami tactic que men bota corte na pizza chiquito. Wacht, se me puntrabo na mi inteira salami, bota bisami no, pero se me bisabo no, na mi gisu pida. E ora boto na mi, dus me te toma pida. Pa que me te bisa sei, paso Bos nou not acorda hoe de jongen mes abisa, dit is het nieuwe normaal, totdat we het vaccin hebben. Awo kaba bakabitende, no, te hasta kue vacuna. Is eigenlijk het nieuwe normaal. Dus, ja, mi non sa chi mi mesti bisabu niati, e coi nota quadra. Ja, mi também. Pero ya acaba nos, sí, sorry, sigue número. Mi também da hanha ku ekos nota masha klar, anto ku de uma ou outra maneira que obrigar lá as pessoas durante o mundo para tomar curso que lo me escuta professor me dá compreender sua parte sua achtergrond sua parte médico que te escuta eta explica a parte de que lo qual que segundo ele o mestre tem vacuna para como remédio para vacunado pero de mestre de cria também é pensamento para que me também toma coisa para sobrar gente mundo mesmo toma coisa lo mesmo tem algo extra que bijvoorbeeld professor maneira do professor Capel não sabe lo tem vacuna e que não está obrigado ainda para sobrar para que comece a obrigar gente mundo tomar vacuna que maneira professor nos explica agora toch orgo vai que tá coisa igualmente na gripe
Aqui nós temos tegen die griep. É um que grande, aqui nós conhecemos que tem gripe prek. Pero se você vai tomar um curso obrigatório, agora não tá na oproep, se você vai tomar gripe, aqui não tá assim maneira bot cinco vai tomar. Ne reto bisa dentro da Câmara não é não obrigatório, pero tur é lá que nós bisa é costan derbei que também se bisa possível não se não bisa possível não tomar vacuna para não tomar bem traz, não tomar vacuna para não tomar dentro do supermercado, se não tomar vacuna também são coisas que obrigar me toch? Es más, si nós que vai cortar o back, aqui para o dia, já que ela vai pensar com publicamente, se você vai cortar ou foi cortar o Holanda, vamos ter corona passport, que men, vamos ter comprovar. Pero pe Tweede Kamer, bom, ik hoor ze Tweede Kamer não vai não. Não. Esse não, wacht, niet. Esse sorry met país zona, mano, complot teoria, pero não tá, pero met o gente me sal lesa coisa mais bom, não, wacht. De Tweede Kamer não avisa que não está contra die algehele vaccinatieplicht. Ja, maneira também formalmente não tem tapa-boca plicht, advies está, pero é tricky que não está assim, não está obrigar, então esse aí também está papiando over die jet também, ou não está papiando over die lei de Corsou. Lo que não está assim, então by the way, tu rende polícia, tem parada em noodwet, que não tem uma opção para não força abo, não tá vai a companhia, não tá bisa a companhia tende abo, mas te força não. Dus ora bo drenta de bus, não tá forçado para sombra de voorwaarde para bo transportado ou não te bote voorwaarde. Dus Tweede Kamer por bisa, não tem vaccinatieplicht. Pero KLM se bisa, entende Roman? Bo que bula comi, show me bo passport. Ante ora, assim não tá lava mano. Ik wil zeggen dat raadsel, estando com o mundo completo, ou em ieder geval Europa completo, dat ding, agora die coisa aqui, sobre a caminha, supostamente que ela começar com a China, mas está vivendo uma vida normal e não tem nada de quanto vacuna, nem tepe tá obrigar, pero nós em Europa tá gewoon chocar com uma situação riba nível dan die governo dan die Europa, porque obrigan al pueblo europeo para hacer un cosa que eigenlijk juenen no te comprender rond die mundo die besomma se voi sin ta wa que bom etsar ta nossa aqui de Europa ta chocar que coisa que echt is aqui. Esse, bosano wak, meeting, tapi se mita studia e tópico aqui, anto mita inventaje ku matra hopi aya, no tra ding Asia, pero ma pa mi trabalho mi toda ding Asia 3 anos largo. Wak, den China cultura sei não tem 10 anos experiência over die tipo de malesa nang aqui caba. Nang asinha, den 10 anos, nang asinha ku e vacuna nota é solução para so mania macabi compreender e vacuna também nota evitar que o vírus ta plama. Dus nang a invertir den purifier, den humidifier, dus nang a invertir den nang lugar nang den nang school, den nang biblioteca tudo isso nang ting den nang sistema de ventilação nang a regla e coi caba pa e coi não chega se acabou. Então é problema com mitawak ku den parte de Europa não tá focus ribe vaccin. Pakiko a mi não bisabu niati, pero mi bisabu e coi não tá vai tra. Papiando di wak mi te vai suportar exemplo de estranho ou mi te spera que ele não tá tomando na malu. Pero wak, ora mi tá em Amsterdam, no? Então me gusta comer chinês. Mas sim, quando eu fico me gusta me comer chinês. Pero lo que mais sinha, ora mi vai buscar restaurante. Para mim, se um restaurante chinês bom, sempre me wak a ding, se me wak em de chinês sinta. Por exemplo, se me wak em de chinês sinta, mi saco e comida tá bom, toch? Awel, é razão que me tá bem com exemplo aqui, mas cabe tende de professor, dokter de imunologia, emeritus hoogleraar de Utrecht. É a maneira que cabe usar a mim nota tume. Correto. Awel, bagaimana lo que me tá bisa? Se é gaiki, é sasu cos, é tá bisa. Então na sua idade, tem uma idade, é mais que 70. Correto. Se é gaiki, tá bisa ku é mes nota tume, well, para mim tá simples, ora, toch? Tu rende mestre decidi para mes, pero se a mim não tá wak chinês sinta de restaurante chinês, a mim não tá come não.
Esa es verdad, exacto. A mí no sabe, no, tú lo por, pero a mí lo que como consejo para waxi por bini un día live junto cubo para así na yendo na por has na preguntas basta observación y pregunta da batatin entonces si emes por contestar na nota hopi bom pa e yendo antes wakune si el está dispuesto y lo que bim pa live de un programa un dia domingo maneira de hora nantes neki 4 da tarde 19h30 di corso ya assim na yendo na por hanya contestar riba turno e pergunta nan kunantin mas já Seguro, seguro. Seguro, seguro. Met de regelen kwijt. Nos de regelen kwijt. Dus het een meneer, mas amabel, waar meneer Ami te bezig com je party, het bezig die educar gente tambe. En toen kom ik nos ja, nos te hopi gente de Holanda, ding antias anterior. Dus met de keren seguro, seguro, nos por regelen com o professor Dr. Capel por bing live dingen broadcast. Sei, nos te bij regelen seguro, seguro. Ok, mas danke que você tem aí novo que também junto com nós de entrevista com e danke para o primeiro programa qual estava hobby bom e hobby informativo e da querer que tu rende tá dando na informação na maneira não tá querer que tá mais melhor, pero nós tá purba de uma maneira mais sensato e mais low down que tá possível para na e gente não que tá escuta e tá seguir o programa não por compreender e coisa mais melhor explicar para na informação por dentro e não por absorver. Dus mais danke mesa WhatsApp e me tá queda pendiente para que dia meneer senhor Capella, professor Dr. Capella, te junto conosco a trobe. Shonan danke para seguir nós. A mim vai sign off um rato, diz que rato me tem back para sobra a que rato nós tem Wendel Marcelina colotei junto conosco dentro do programa de Bampapiacu, mas Ponicos Robes, sei tá echt net lido, para mira echt tudo a ver com você coisa aqui, pero Wendel Marcelina tem aqui rato na dentro do programa Bampapiacu e assim está bem informando-nos junto com mi colega Dashenko y un otro invitado más. Queda pendiente Shetor de Holanda, 2 uur de Corso, mi back. Temas, Kato. Ciao.